8 mei 1976 koninklijke visite. Al kan u kennen nog wel volgen dat elkeen zo gewoon mogelijk toch, als jij in de buurt is elkeen niet begin wat drukker als oors. Zelfs aan het verhoogde voorzitter van de jury sprutst in heger tempo. Iemand wie een twambiel van reis, Anton.